Hoi lieve mensen, welkom op mijn kanaal. Vandaag ga ik met jullie het hebben over het kweken van loefa's, loefa sponsa. Ik ga prei zaaien, ik ga uien zaaien en ik ga de loefa's zaaien. Ik ga jullie laten zien wat ik doe met deze uitgelopen bolle knoflook. En daarnaast ga ik ook nog laten zien wat ik doe met de zoete aardappel. Nou heb ik net dus een halve video opgenomen zonder geluid. Mijn microfoontje hier. Ik had een microfoontje gekocht omdat ik bij de vorige video's merkte dat het geluid gewoon heel erg slecht was. Nou, nu had ik helemaal geen geluid. Dus ik heb al de loefa's eigenlijk al voorgezaaid. Ik wilde maar 4 plantjes doen dit jaar. Ik zal jullie hier zo wat meer over uitleggen. Ik wilde maar 4 plantjes doen, maar om te laten zien hoe je loefa zaait heb ik dus toch nog maar 2 potjes bijgepakt. De bolle knoflook had ik al ingegraven. Dus als je denkt, waarom zitten ze onder de aarde? Ik had ze al ingegraven. Ik heb ze net weer opgegraven. Dus ik hoop dat dit lampje nu gewoon groen blijft. Dus als je me af en toe ziet checken. Ik wil echt heel graag dat dit opgenomen wordt met geluid. Dan hoop ik dat het geluid voor de video's ook beter is dan mijn vorige video's. Dan had ik helemaal geen microfoontje. Ik praat niet zo heel erg hard. Dus dat is soms lastig. Ik ben nu ook gewoon gelijk een beetje daardoor de klus kwijt. Want ja, ik had echt al een halve video voordat ik erachter kwam dat ik geen geluid had. Dus ik ben een beetje mijn verhaaltje kwijt. Ik denk, we gaan het eerst hebben over de loefa sponsen. Want dit vind ik zo'n tof iets om zelf te kweken. Op zich, een radijsje zelf kweken is leuk. Sla zelf kweken is leuk. Is natuurlijk hartstikke leuk als je dat zelf kan. Maar je eigen sponsen kweken vind ik toch wel heel erg tof. En een heel leuk iets om weg te geven. Wij hebben deze gekweekt in 2021. En loefa is dus eigenlijk een tropische plant. Heeft heel veel warmte nodig. Maar 2021 was helemaal niet zo'n warm jaar. Het was het jaar dat heel veel rivieren buiten de oevers treden. Zowel in Nederland als in België. En volgens mij ook nog andere delen in Europa. Ik weet dat het voor heel veel moestuinders, als ik zeg 2021 en tomaten, dat ze denken alsjeblieft hou op. Wij waren ook degene die de tomatenplanten eruit konden trekken. Omdat het was gewoon zo nat. De planten stonden in de klei, die stonden daar gewoon te verzuipen. En uiteindelijk door de tomatenziekte, de Vitolstra, hadden we geen tomatenoogst 2021. Maar de loefa's deden het wel goed. Dat heeft me wel iets geleerd over loefa's, want ik probeer deze plant al een paar jaar te kweken in ons klimaat. En het is me pas 1 keer succesvol gelukt. Vorig jaar had ik gewoon te laat gezaaid. Ik had hele kleine plantjes op het moment dat die naar buiten konden. Ja, ze hebben gewoon best wel een tijd nodig om van zaadje te ontwikkelen tot plantje. En ze waren gewoon te klein, te pril, te jong. Ze hebben daarnaast om te ontwikkelen tot een volwassen plant dan ook nog eens best wel wat tijd nodig om vrucht te zetten en die vrucht te ontwikkelen. Dus eigenlijk hebben ze toch wel een maand of 8, 9 nodig totdat je daar de sponsen af kan halen. Je kan de loefa zelf is ook eetbaar. Ik moet zeggen, ik vond het niet zo heel erg lekker. Misschien hebben we te laat geoogst, want om in deze staat te komen dat je echt de spons hebt, zeg maar, laat je eigenlijk de vrucht uitdrogen aan de plant. Wij waren toen al heel laat in het seizoen, dus ik heb ze verder binnen laten drogen. Dat zie je ook, sommige plekken zijn een beetje gaan rotten, denk ik. Maar dit is uiteindelijk wel goed opgedroogd en ja, we kunnen ze gewoon gebruiken. Ik vind het een heel leuk iets om te kweken op de moestuin. Ik heb zaden van eigen oogst. Loefa bevat heel veel zaden. Die zitten hier aan de binnenkant, hebben ze die openingen. Ja, zo kunnen we het wel goed zien. En die zitten dus van voor tot achter helemaal vol met zaden. En aangezien we loefa's erbij hadden van, ik denk wel een centimeter of 30, daar komen heel veel zaden uit. Dus ik wil gaan zaaien met eigen zaden. Dat heb ik dus eigenlijk net al gedaan in de video zonder geluid. Dus ik heb zaden gezaaid van mijn eigen zaden. Maar ik had ook nog een zakje met gekochte zaden van Janssen zaden. Dus als je loefa zaden wil bestellen, Janssen zaden. Je kan ook mijn gratis zadenbox, daar zitten ook loefa zaden in van eigen oogst. Die kan je bestellen op mijn website. Moet je even mijn vorige video checken hoe dat precies werkt. Ik zal een linkje naar de zadenbox beneden in de omschrijving zetten. Ik ga jullie dus zo laten zien hoe je nog 2 potjes loefa zaait. Maar eerst ga ik beginnen met prei zaaien.
Prei, het groeit heel langzaam. Het komt op alsof het een grasprietje is. En ja, ik zit hier te prikken in een bakje met aarde. Ik gebruik eigenlijk altijd gewoon potgrond voor alles wat ik zaai. Ik vind dat makkelijk, gewoon een grote zak halen. Ik kweek op jaarbasis best wel veel plantjes op. En ja, zaai- en stekgrond vind ik dan toch wel prijzig worden als ik dat allemaal apart moet aanschaffen. Dus ik koop eigenlijk altijd gewoon potgrond. Het hoeft niet. Je kan zaai- en stekgrond gebruiken. Zaai- en stekgrond is arm aan voedingsstoffen. En eigenlijk alle zaden hebben van zichzelf de kracht in zichzelf en de voedingsstoffen in zichzelf om te kunnen ontkiemen. En op het moment dat ze dan ontkiemd zijn en dat ze 4 blaadjes hebben, kan je ze overzetten in potgrond of in compost. Ik zaai dus eigenlijk altijd in potgrond. Het enige waar ik altijd een beetje op let met zaaien is dat ik de grote stukjes hout eruit haal. Dat plantjes niet in de weg kan zitten. Het gaat eigenlijk altijd goed. Dus dat is helemaal prima om dat te gebruiken. Ik gebruik geen bemeste tuinaarde meer eigenlijk om voor te kweken. Omdat ik toch wel heb gemerkt dat sommige planten dan te veel voeding in één keer krijgen. En daardoor kunnen ze verbranden. Dan krijg je gele bladeren, je krijgt vlekken op de bladeren. Nou, je krijgt gewoon geen gezonde planten en potgrond. Voor mij werkt het altijd prima. Dat is ook waar ik vandaag de prei in ga zaaien en de uien en de loefa's. Dus we gaan beginnen met prei zaaien. Prei zaai je dus eigenlijk altijd uit op het moment dat het de dikte heeft van een potlood. En zoals ik zei, het heeft best wel een lange tijd nodig om tot die dikte te komen. Dus daarom zaaien we al januari voor. Het is vandaag 24 januari. We gaan meer richting februari. De zadenverpakking zegt hier dat je onder glas kan zaaien vanaf februari, maart en april. En dat je direct kan zaaien in de volle grond vanaf april en mei. Dus mocht je nog niet thuis willen doen, dan kan je het ook later het jaar kan je nog aan de slag met prei zaaien. Ik ga voor de prei ook een potlood gebruiken om gaatjes te maken in de aarde. En vervolgens ga ik in ieder gaatje 1 zaadje doen. Dus ja, zo simpel is het eigenlijk om prei te zaaien. Gaan we het afdekken en dan gaan we wachten tot de plantjes opkomen. Oké, dat waren de gaatjes. Ik heb de preizaden hier. Preizaden zijn vrij klein. Oh, daar ging er een vandoor. Vrij klein, zwart, dus lastig te zien als je ze erin doet. Dus daarom haal ik ze ook uit het zakje, zodat ik ze 1 voor 1 in een gaatje kan laten vallen. Vallen er per ongeluk 2 in een gaatje, dan is er ook geen man overboord. Dat komt ook helemaal prima in orde. Januari is best nog wel een lastige maand voor de moestuin om te starten. Eigenlijk zijn de dagen gewoon nog te kort. Te weinig zonlicht nog om plantjes er goed te kunnen opkweken. Dus wat je wel in deze periodes kan doen, zijn dingen die dus langere tijd nodig hebben om op te komen. Prei doet er ongeveer 1 à 2 weken over om op te komen. Uien 2 weken ongeveer, dat is mijn ervaring. Voor zover ik ervaring heb met uien zaaien. Andere jaren deden we het altijd vanuit plantuitjes. Maar dus de dingen die gewoon wat langer nodig hebben om te ontkiemen en om zich te ontwikkelen, kan je prima wel zaaien in januari. Even met beeld. Kan je prima wel zaaien in januari. Het is belangrijk dat je plantjes voldoende licht krijgen en daarom is het ook heel lastig om planten op te kweken in januari. Je kan bijvoorbeeld nu wel al tomatenplanten kweken. Maar dat heb ik eerder gedaan. Heel enthousiast begonnen. Zo van, joehoe, het nieuwe jaar is begonnen. We gaan lekker kweken. Nee. Toen had ik in mei uiteindelijk tomatenplanten van ongeveer 1 meter hoog. Nou, ik weet niet. Dat is niet iets waar ik heel graag mee in huis zit. Planten van 1 meter hoog. Dus ik probeer zo goed mogelijk te plannen. Dat ik met een goed formaat planten naar buiten kan in het voorjaar. Dat mijn planten een mooi formaat hebben om de tuin in te gaan. Dat ze tegen, zeker voor paprika's en pepers, dat ze dan tegen het punt aan zitten. Dat ze gaan bloeien, dat ze vrucht gaan zetten. Maar dat ik niet met enorme planten in huis zit. Want ik heb wel echt jaren gehad dat ik gewoon ontzettend veel planten in huis had staan. En dat ik niet meer zo goed wist waar ik alles moest laten. Dus ik probeer zo goed mogelijk te plannen. Het lukt me ook niet altijd. En uiteindelijk komt het er altijd wel op neer dat mijn huis behoorlijk vol staat met moestuinplantjes.
We hebben ook wel een grote moestuin en ja, ik kweek heel veel voor vanaf zaad. Prei moet ik zeggen, hebben we de afgelopen jaren ook wel regelmatig gekocht. Ik vind dit een lastig seizoen, zeg maar, zo januari. Ik ben nog niet helemaal bezig met de moestuin. En zeker dit jaar heb ik dat nog niet, omdat we vorig jaar hadden we zo'n mooie nazomer. Dus we hebben nog tot zover in het jaar paprika's, pepers, tomaten, dat allemaal kunnen oogsten. Normaal ben ik in januari echt dat ik denk, yes, ik wil beginnen. En nu denk ik, we kunnen al. Oh, ik kan al het een en ander gaan doen. Dus ja, dat is even... Ja, ik weet niet. Gewoon de verandering van weer. Ik heb nog niet echt, ondanks we hadden van de week sneeuw en regen, dat dan wel. Maar ik heb toch wel een beetje de herfst of zo gemist. We zijn een beetje van zomer naar winter gegaan of zo. Klinkt misschien raar, maar zo voelt het voor mij. Ik heb net al mijn zaadjes erin gedaan. Ik ben weer te veel aan het tussendoor aan het kletsen. Ik ga het gewoon aandrukken. Ik doe daar verder niks bijzonders mee. Ik druk het aan dat je de gaatjes weer dicht drukt. Je kan eventueel nog wat aarde eroverheen strooien. En dan heb ik van de Action ijslollystokjes. Het zijn gewoon houten stokjes. Ik vind deze fijn om op de moestuin te gebruiken. Op het moment dat we ze vergeten uit de grond te halen, verteren ze op den duur. Dus ik vind dat fijn om te gebruiken. Ik schrijf er met een permanent marker op de naam. En met deze, ik ga hier nog een kapje overheen zetten, zodat die ga ik even onder jullie vandaan vissen. Zodat de boel niet uitdroogt. Zaadjes hebben vocht nodig om te ontkiemen. En op het moment dat ze net aan het ontkiemen zijn en de grond droogt dan uit, dan kunnen ze eigenlijk niet verder groeien. En dan sterft het onder de grond af. En dan denk je, hé, er gebeurt hier niks. Wat gebeurt er? Nou, dan gebeurt er niks meer. Ik heb deze kweekbakjes. Ik heb hier ook een, hoe noemen ze dat? Een warmtebak, zeg maar. Die kan ik in stopcontact zetten, doen. En dan zet je deze erop en dan geeft die warmte af. Voor de preien en de uien ga ik dat niet doen. Ik laat ze in de keuken staan. Het is hier gewoon op kamertemperatuur. Dus ik vind dat voor de uien en de prei vind ik dat niet nodig. Hetzelfde ga ik doen voor de uien. Die zaai ik eigenlijk op dezelfde manier. En hou ik ook weer mijn potlood voor aan. Dus ja, het is eigenlijk allemaal niet zo heel spannend. Eigenlijk een beetje hetzelfde. Maar goed, het is wel leuk om te doen. In de volgende video, ik ben een beetje plannen aan het maken voor video's, ga ik wel al verder met andere dingen zaaien. Volgende week wil ik, dan zitten we een beetje begin februari. Nou ja, dan zitten we echt begin februari, niet een beetje, dan zitten we begin februari. Dan ga ik beginnen met de paprika's, de pepers en de aubergine. Ik ga dit jaar minder pepers kweken dan andere jaren en meer paprika. Gewoon omdat we meer paprika dan peper eten. En ik nog heel veel pepers van vorig jaar in de vriezer heb liggen. Waar ik nu ook niet heel rap doorheen ga. Dus die gaan we gewoon eerst opmaken. Ik ga wel dit jaar cayennepepers kweken. Want ik had een heel lekker recept voor chili saus. Dus die ga ik dit jaar wel volop kweken om een leuke hoeveelheid chili saus te kunnen maken. Ik heb, even kijken, welke is dit? Dit is van de Lidl Stuttgarten Riesen zaden. Ik weet niet of ik het goed uitspreek. Ik ben daar nooit zo heel erg goed in uitspraken. En dan doen we eigenlijk weer hetzelfde als wat we net hebben gedaan bij de prei. De zaden van de uien zien er eigenlijk ook een beetje hetzelfde uit als preizaden. Ze zijn misschien ietsje groter. Dat ligt soms ook aan het ras van de uien. En de uien groeien ook niet heel rap. Die komen ook een beetje op dat je denkt, ik heb toch geen gras gezaaid. Nee, zo ziet de ui eruit. Op het moment dat ze net opkomen. Nou, die ring daarnaast. Oké, ik ga toch even verder zonder microfoontje. Dus ik ga proberen wat harder te praten. Ik was net halverwege het uien zaaien. Ik was een heel verhaal aan het vertellen.
En mijn microfoontje viel dus weer uit. Ik weet niet waar het aan ligt, dus dat gaan we later uitzoeken. Ik wil deze video wel graag gewoon deze week uploaden. Vorig jaar was ik natuurlijk heel enthousiast YouTube begonnen, maar onder andere door dit soort dingetjes dan dat ik telkens dacht, nou laat maar. Ik heb dus uiteindelijk 2 bakjes uien voorgezaaid en ui zaaien op dezelfde manier voor als prei. Ik heb net heel even mijn beelden teruggekeken. Als het goed is, heb ik het prei zaaien wel helemaal met geluid erop. Dat hoop ik dan maar. Het is jammer, maar goed, het is niet anders. Ik ga de uien ook afdekken met een kapje. En de kapjes, ik weet even ook niet meer. Ik heb nou al een paar keer hetzelfde opgenomen, dus ik weet niet meer waar ik wat wel en niet heb gezegd. Mocht het dubbele informatie zijn, sorry mensen. Ik ga deze ook afdekken met kapjes om het vocht in de bakjes te houden. Heb je niet zulke kweekbakjes, je kan ook gewoon in een bloempotje of zo kan je zaaien. Je kan het eventueel afdekken met folie. De enige reden waarvoor je dit soort dingen gebruikt is om ervoor te zorgen dat er zoveel mogelijk vocht in de grond blijft. Dat je zaden niet uitdrogen in de grond en daardoor dus niet ontkiemen. Ik heb dus prei en uien voorgezaaid. Deze gaan bij mij in de keuken op kamertemperatuur. Ga ik die wegzetten. En dan hoop ik dat binnen 1-2 weken dat we toch wel de eerste tekenen van leven gaan zien. En dat is wel altijd iets waar ik naar uitkijk op het moment dat er daadwerkelijk plantjes geboren worden. Dat vind ik altijd een heel leuk moment van het moestuinseizoen. Ik ga deze wegzetten en dan gaan we verder naar de loefa's en de zoete aardappel. Goed, de loefa's, ik had er natuurlijk al het een en ander over uitgelegd. Het is een spons. Op het moment dat het je lukt om ze succesvol te kweken, dan hou je er dus een berg zaden aan over. En wat ik dit jaar wil proberen, ik heb verschillende labels gemaakt. Eén met loefa's DD, dat is mijn naam, DD. En ik heb een zakje zaad van Janssen zaden, waar ik in het verleden loefa zaden heb besteld. Dus ben je geïnteresseerd, dan kan je bij Janssen zaden bestellen. Of mijn zadenbox, zet een linkje naar hier beneden. Ik ben heel erg benieuwd of er verschil gaat zijn in het opkomen van de zaden. Of er verschil zit in de eigen geoogste zaden. Of die opkomen. Of dat ze misschien helemaal niet opkomen. Ik wilde dus maar 4 planten doen. Maar ik wil jullie toch ook wel even de zaden laten zien. En hoe diep je ze ongeveer moet zaaien. Dus ik ga van allebei nog een potje doen. Ik ga nog eentje van mijn eigen zaden doen. En eentje van de gekochte zaden. En dan hebben we misschien wel 6 loefa plantjes. Ik heb hiervoor, ik doe jullie een stukje naar beneden. Ik heb hiervoor ronde potjes. Als ik iets heb geleerd van loefa is dat het zich moeilijk laat verpotten. Eigenlijk hetzelfde als komkommer. Die wordt er ook niet heel erg gelukkig van om verplaatst te worden. Vandaar dat ik alvast begin met redelijk grote potjes. Ik heb gemerkt dat op het moment dat de planten een beetje ontwikkeld zijn, dan doen ze het best wel prima. Als je ze verpot, ze stoppen heel even met groeien, maar ze herpakken zich dan vrij makkelijk. Maar op het moment dat ze echt nog heel klein zijn, dus echt die jonge zaailingen, en je gaat ze dan verpotten, heb ik gemerkt dat ze dat eigenlijk niet zo leuk vinden. Dus vandaar dat ik gewoon alvast een wat groter potje pak. Dat ze hier prima alvast de worteltjes in kunnen zetten. En dus niet zoals bij andere dingen dat we dicht op elkaar kweken om ze later in een eigen potje te zetten. Ja, ze vinden het niet fijn. Ze willen gewoon graag alleen zijn, denk ik. Ik weet het niet. Loefa zaden zien er dus zo uit. Het zijn zwarte zaden. En ik zie dus verschil met mijn zaden uit eigen oogst. Er zitten heel veel lichte zaden tussen. En de zaden die ik een paar jaar geleden heb gekocht. Want die zijn dus allemaal echt zwart. Dus daarom ben ik ook benieuwd, hoe gaat dit uitpakken? Zit er verschil in het opkomen of doet het allemaal even goed, even slecht? Ik ga even kijken of ik een rijtje van een beetje bij elkaar kan. Die bij die bij die. Dan zijn dit mijn eigen zaden. En dit die gekochte zaden. Nou, loefa, het is niet moeilijk. Je zaait ze. Even kijken of ik het kan laten zien. Je ziet hier een ribbeltje onderin. Lastig. Ja,
dat is wel te zien, toch? En daarmee zaaien ze naar beneden. Dat is in principe het punt waar de worteltjes eruit komen. En ja, vervolgens gaat het plantje naar boven groeien. Je zaait ze ja, best wel diep, maar ook weer niet op de bodem van je potje. Ongeveer 2 keer zo diep als dat de zaden groot zijn. Dat was er een uit van mijn eigen oogst. En dan heb ik er nog eentje, die viel net uit de zadenverpakking. Dus die gaat hierbij, dat zijn de gekochte. Ik zal er straks ook er nog een labeltje bij doen. Die krijgen ook weer een beetje water. Altijd als je zaait, ik heb het net geloof ik niet gezegd, ik weet het niet meer. Ik ben een beetje de kluts kwijt nu. Altijd een beetje water geven. Want dat hebben de zaden nodig om te kunnen ontkiemen. En dan hebben we ook onze loefa's gezaaid. En ik ben heel erg benieuwd hoe dat dit jaar gaat. In 2021 hebben we echt een hele goede loefa-oogst gehad. Nou, vorig jaar dan niet. Dus ja, het blijft een beetje een verrassing en een gokje. Maar het is wel iets. Mijn voorraadje sponsen van 2021 is dus bijna op. Ik heb dit jaar met de kerst ook heel veel weggegeven. Dus het is wel leuk als het dit jaar weer zou lukken. En ja, lukt het niet, dan hebben we pech gehad. Dus dat zijn de loefa's. Die ga ik ook aan de kant zetten. En dan gaan we door naar de zoete aardappels. Want ik had deze in mijn kast liggen. Dit zijn zoete aardappels geoogst vorig jaar van mijn moestuin. En daar zijn we blijkbaar niet aan toegekomen. En die heb ik dus in water gezet. Ik heb in dit potje onderin heb ik een laagje met water gedaan. En daar heb ik ze ingezet. Omdat ze al aan het uitlopen waren, heb ik ze er van de week al ingezet. Want ik dacht, ja, die uitlopers die zien er nou niet heel gezond uit. Die hebben in het donker gelegen. En ja, er begint een nieuwe plant te groeien. En planten hebben licht nodig. Die houden niet van donker. Die hebben licht nodig. Ik denk dat het met deze nog wel goed komt. De aardappel op zich is gewoon nog wel stevig. En ik zie toch aan deze bijvoorbeeld, komt aardig wat groen. En zoete aardappels kan je stacken op 2 verschillende manieren. Je kan ze op water zetten. Sommige mensen doen een satéprikker aan de zijkant dat je ze op de rand van een glas kan hangen. Ik zet ze meestal zo tegen de zijkant van een potje. En dan met wat water erin. En nou zag ik bij eentje. Moet ik even kijken bij welke. Volgens mij is het deze. Of niet? Ja, hier zien jullie die witte puntjes. Daar begint de plant wortel te maken. En wat de plant dus doet is aan de ene kant maakt hij wortel en aan de andere kant groeit hij ze groen. En je kan je zoete aardappel vermeerderen door het groen eraf te breken en die weer op een glas water te zetten. En die vervolgens uit te planten. Ik moet zeggen dat ik het meest succes heb met de zoete aardappel op water zetten. De wortels groeien op een gegeven moment uit. Dan zet ik ze over in, als ze nog binnen moeten blijven. Ze moeten echt tot half mei binnen blijven. Als ze nog binnen moeten blijven, dan zet ik ze over in potgrond. Op het moment dat er aardige wortels aan zitten. Of op het moment dat het tijd is om naar buiten te gaan, doe ik ze gewoon gelijk direct in de volle grond. Ik weet even niet meer wat ik wilde zeggen. Je kan ze dus ook vermeerderen door op het moment dat dit groen echt wat groter groen begint te worden, dat eraf te halen. Dat weer op water te zetten. En dan vervolgens van die plantjes uit te planten. En daar je zoete aardappels van te kweken. Ik moet zeggen, de meest succesvolle oogst die wij hebben gehad, is door daadwerkelijk de hele zoete aardappel in de grond te steken. Dat is mijn ervaring. Ik weet dat er andere mensen zijn die wel alleen het groen gebruiken en van daaruit weer zoete aardappelplanten opkweken en daar ook een mooie oogst van hebben. Mijn ervaring is dat de oogst het beste is op het moment dat ik de hele zoete aardappel gebruik. Ik weet niet waar dat aan ligt. Dat is mijn ervaring. Je kan ook, deze zoete aardappel kan je ook in een pot met potgrond zetten. Dat een beetje vochtig houden. En dan gaat de zoete aardappel ook uitlopen. En dan heb je eigenlijk hetzelfde resultaat als op water. Ik vind het fijn. Dit kan ik even in mijn vensterbank wegzetten. En hoef ik verder niet te veel over na te denken. Dat is in januari wat ik al eerder zei. Dat is een beetje het seizoen dat ik dingen moeten in mijn zicht staan. Anders vergeet ik het. Op het moment dat we wat verder in het seizoen komen. Dan denk ik, ik kweek de meeste van mijn plantjes boven op zolder op. En dan heb ik daar wel erg in. Maar nu zit ik gewoon in een seizoen, dan vergeet ik makkelijk dat er wat gezaaid is. En dan denk ik na een week, shoot, er stond daar nog iets en dat staat nu te verpieteren.
Dus op die manier kan je zoete aardappel vermeerderen. En dus van een zoete aardappel die je hebt liggen, die misschien niet meer opgegeten wordt. Ja, toch nog wel. Wat hadden wij vorig jaar? Ik denk 4 kilo, 5 kilo zoete aardappels van... Ik denk 2 of 3 planten. Dat zou ik even terug moeten zoeken. Maar ik denk dat we 2 of 3 planten hadden. Dus 2 of 3 zoete aardappels. Waar we echt wel weer een paar kilo zoete aardappels van hebben geoogst. Dus ook heel erg leuk om mee aan de slag te gaan. En ook iets waar je best wel wat vroeger in het seizoen mee zou kunnen beginnen. Ik begin liever ietsjes later. Maar omdat deze al aan het uitlopen waren, dacht ik, ja, dan moet ik er wat mee. Anders dan kan ik ze weggooien. Ik had ze nog wel kunnen opeten. Maar ja, goed. We proberen het gewoon nu te vermenigvuldigen voor het moestuinseizoen. Of meer dan te vermenigvuldigen. Dus dat is de zoete aardappel. En dat is hoe ik hem dan vermeerder. En zo kan je heel veel dingen natuurlijk vermeerderen. Zo ook knoflook. Daar heb je ze, de bolle knoflook. Knoflook kweek je in principe, een bol knoflook kweek je door 1 teentje knoflook ergens in oktober zo ongeveer in de grond te stoppen. En je houdt een plantafstand aan van 10 centimeter. En ik schreef ooit een blog, steek eens een bol knoflook in de grond op mijn website. Daar heb ik toen nog wat commentaar op gehad op Facebook. Van ja, zo kweek je geen knoflook. Nee, klopt, weet ik. Ben ik me heel erg van bewust. Zoals ik al eerder zei, weet je, we kweken nu al een paar jaar gewoon ons jaarvoorraad aan knoflook zelf. Dat is iets waar ik heel erg blij mee ben. Maar op een gegeven moment zijn we dus blijkbaar op de tuin een keer vergeten om een bol knoflook te oogsten. En in het voorjaar dacht ik, hé, wat komt daar nou op? Volgens mij had ik daar niks gezet. Is het onkruid? Het ziet er niet uit als onkruid. Wat is het? En toen brak ik er een stukje af en toen dacht ik, hé, dit ruikt naar knoflook. En dat was inderdaad ook de plek waar we het jaar daarvoor knoflook hadden gekweekt. En toen kwam ik tot de ontdekking dat het loof van knoflook is ook eetbaar. En op het moment dat je dus een heleboel knoflook in de grond doet, gaat hij allemaal scheuten omhoog sturen, want hij wil verder groeien. Ja, deze wil ook heel graag verder groeien. En deze ook. Gaan ze scheuten omhoog groeien. En dat groen van die knoflook, dat kan je eten. Dus wat ik op een gegeven moment heb gedaan, is hier thuis in mijn tuin 1 of 2 bollen knoflook in de grond gestoken. Ik weet het niet meer precies. En dan deed ik gewoon af en toe wat groen oogsten, in salades gebruiken, op een gebakken eitje, in een kip curry salade of zo. Is het hartstikke lekker. Het geeft een lekkere frisse knoflooksmaak. En zeker in het voorjaar, op het moment dat je nog moet wachten om je knoflook te oogsten. Want die kan je eigenlijk pas in de zomer oogsten op het moment dat je in oktober plant. Dan heb je al dat hele frisse... die hele frisse knoflooksmaak. Wij eten graag knoflook, dus je moet wel een beetje fan zijn natuurlijk van knoflook. Het heeft ook echt wel een knoflooksmaak. Maar dan kan je al heel vroeg in het seizoen kan je daarvan oogsten. Dus voor mij is het een soort van win-win situatie. Ik steek een bol knoflook in de grond en in het voorjaar kan ik daarvan oogsten. Nou heb ik vorig jaar uit mijn pot niet alles geoogst. Ik had een deel laten zitten, want op een gegeven moment die bollen gaan onder de grond ook weer vermenigvuldigen. Het groeit verder uit. Dus mijn pot was redelijk volgegroeid en ik heb niet alles daarvan geoogst. En in oktober is alles gewoon weer opgekomen. Is het weer opnieuw begonnen met groeien. In de zomer is het ergens in bloei gegaan. Was het groen afgestorven. En ik zag tegen de tijd van oktober, toen kwam de bol weer op en begon het weer opnieuw te groeien. Dus deze 2 bollen knoflook had ik er net al bij gedaan, maar zonder geluid. Het geluid van deze video, echt sorry mensen, het wordt echt van goed geluid naar waarschijnlijk te zacht. Dat spijt me, ik ga proberen dit te fixen. Deze bollen knoflook ga ik nog een keer met jullie samen, met geluid, ingraven. In diezelfde pot. Ik zag dat er in de pot zitten best wel wat wortels. Dus ik had er net wat potgrond op gedaan om deze te bedekken. Het is op het moment best wel koud. Deze komen van binnen. Knoflook kan kou hebben, maar ik weet niet omdat ze al zo ver uitgelopen zijn hoe dit groen zich gaat gedragen in de kou. Dit is een experimentje, maar andere jaren heb ik dus eigenlijk gewoon een heleboel knoflook in de grond gedaan. En dan zie je in oktober, dan komt het op en dan gaat het groeien. In het voorjaar kan je het oogsten en het is dus een mooie manier om eerder in het seizoen al lekker te kunnen genieten van je moestuin. Of juist van je achtertuin waar je groente en fruit wil kweken. Wij gaan naar buiten. Ik ga even mijn jas aan doen, want het is best wel fris. Dan gaan wij deze nog een keer planten. En dan wordt dat denk ik een beetje het einde van de video. Oké, we gaan eens even kijken buiten.
Want is dus die pot waar ik het over had. En zoals je kan zien, het groeit redelijk dicht op elkaar. Maar in het voorjaar is dit echt net zo dik als bijvoorbeeld een lenteui of een bosui. Dus ik had hier net wat ruimte gemaakt. En dan doen we die erbij. En dan gaan we zien of deze het ook gaan doen, net als deze. Zou wel lekker zijn. Oké, nou, het is uiteindelijk niet helemaal de video geworden die ik graag had willen maken vandaag. Ik denk dat er best wel wat informatie nu ontbreekt, omdat ik gewoon een beetje de kluts kwijtraakte doordat mijn geluid wegviel en alles. Desondanks hoop ik toch dat het voor jullie informatief is. Volgende week ga ik aan de slag met het zaaien van paprika's, pepers, aubergines. En ga ik jullie ook laten zien hoe je in je keuken en dadelijk ook buiten een kruidenbak kan creëren. En een saladebak. Het staat al een beetje hier klaar voor volgende week om die video op te nemen. Hopelijk heb ik dan goed geluid en blijft alles het gewoon doen. Dat zou ik wel heel erg fijn vinden. Voor nu wil ik jullie in ieder geval bedanken voor het kijken. Vond je mijn video leuk? Geef me een duimpje omhoog. Wil je samen met mij gaan moestuineren dit jaar? Abonneer dan op mijn kanaal. En dan wens ik voor jullie voor nu een hele mooie en hele fijne dag. En tot de volgende keer.